Wow. Wat een plek, hè? Ja, indrukwekkend, hè? Ik ben uitgenodigd door het Van Gogh Museum en Hyundai om naar Parijs te gaan. Om in de voetsporen van Vincent van Gogh te treden. Ik ga allemaal stops maken op plekken waar hij gewoond, gewerkt, waarschijnlijk ook geslapen heeft. En er stappen elke keer mensen in die me meer gaan vertellen over zijn leven. Dus dat gaan we doen. Let's go! Zo, dag 2. Niet zo mooi als gisteren qua weer. Het regent. Maar ik probeer maar altijd tegen mezelf te zeggen, Van Gogh heeft het landschap ook zo gezien. Dus het is niet erg. Ik ben de regen aan het omarmen. Zo, we zijn er. La Maison Van Gogh. Het is wel echt heel mooi hier. Hallo. Hallo. Hoi. Aangenaam, Caroline. Hallo. We zijn in het Van Gogh huis van Quem. Dus het is eigenlijk het huis waar Van Gogh hier heeft geleefd en is echt hier ontstaan als kunstenaar. En weet je ook waarom hij begon hier? Dus eigenlijk Van Gogh is in de Borinage gekomen als doel om lekenpredikant te zijn. Maar hij was daar eigenlijk niet zo goed in. Oh, en, ja. En dus is hij dus een jaar lang eigenlijk een beetje gaan zoeken. Wat ga ik van mijn leven doen? En hij heeft als vrijwilliger, lekenpredikant vrijwilliger gewerkt. Okay. En het is uiteindelijk in augustus 1880 dat hij echt de beslissing neemt om een kunstenaar te worden. Ja, wat bijzonder. Ja, ja. Dus wat we hier kunnen zien zijn eigenlijk reproducties van werken die hij hier in de Borinage heeft gemaakt. Ook een paar boeken die hij heel veel gelezen heeft. Boeken om ook te leren tekenen, want Van Gogh kon eigenlijk niet zo goed tekenen. Dus hij heeft echt hier heel veel getraind, heel veel getekend, gekopieerd. Het is echt door het kopie dat hij gevormd is geweest als kunstenaar. En waar ga je me nu mee naartoe nemen? We gaan nu naar de Borinage, hè? De mijnwerkersregio natuurlijk. Spannend, ik ben benieuwd. Zo. Technologie. Dus hier gaan we dus uit de weg lopen en dan rechts pakken. Oké, top. Ja. Hier komen we af in het station, het voormalig station Pâturage. Dus dat is het eerste station waar Van Gogh afstapte om in de Borinage te komen. En wat we eigenlijk zien is dus nu de achterkant van het station. Het is eigenlijk nu vandaag een huis. Het behoort tot een privé. Het is eigenlijk de eerste plek waar Van Gogh de mijn, eigenlijk dit mijngebied intreedt. Ja. Nou, ik vind het wel echt heel zielig dat hij zo graag prediker wilde worden voor de mensen hier en ze wilde helpen, maar dat hij dan ontslagen wordt. Hij werd ontslagen omdat hij een beetje zijn attitude was aan het veranderen. Dus hij was zo onder de indruk van de levenswijze van de mensen dat hij eigenlijk zoals die arme mensen wilde leven. Dus hij gaf zijn geld uit, hij gaf zijn kleren en hij begon meer en meer als een arme mens te leven. En dat werd eigenlijk niet aanvaard door lokale bevolking. Mm-hmm. Want voor hen, een pasteur moest chic blijven, een zekere stijl hebben. Nou ja, en ergens natuurlijk ook gelukkig maar dat Van Gogh werd ontslagen als prediker. Want wat had het gedaan met de kunstgeschiedenis? Ja, zeker. Als hij nu gewoon een predikant in de geschiedenisboeken was geweest, toch? Ja. En dan zijn we er al. En dan zijn we. En zijn we Rue de Marcasse. Rue de Marcasse, de mijne. Echt alsof de tijd heeft stilgestaan. Wow. Wat een plek, hè? Ja, indrukwekkend, hè? Want hoe diep kan je hier de grond in? Hoe diep zijn de mijnen? Het was ongeveer 700 meter onder 700 meter? Ja, 700 meter onder de grond. En Van Gogh is dus ook 700 meter hier gewoon onder onze voeten? Ja, er is eigenlijk een plaat dat aanduidt waar Van Gogh onder de grond is. Nou, die wil ik wel even zien. Ja, zeker. Ja. Wat staat er nou op de steen? Even in mijn beste Frans hoor. Saint-Antoine-Puy? Ja, dus dat is de Sint-Antonius-schat.
Ja, dat is eigenlijk de ingang, de voormalige ingang van de mijn. Nu was het natuurlijk groter, maar dat is de herdenkingsplaats. De herdenkingsplaats voor de mijn. Ja. Dus hieronder gaat het 700 meter zo diep in. Ja, zeker. Zo. En weten we ook wat zo'n bezoek aan zo'n mijn, hè, wat dat voor impact op hem heeft gehad? Ja, ja, het was heel indrukwekkend voor hem. Hij heeft het namelijk eigenlijk allemaal beschreven in een brief die hij naar zijn broer Theo stuurde. En hij is daar echt heel in detail geweest. Hoe het mijn inzag, hoe de mensen werkten. En het is iets dat dat gaat blijven bij hem. Want gisteren was ik op de plek waar Van Gogh de aardappeleters gemaakt heeft. En daar heb ik geleerd dat hij heel erg een fascinatie had met die boerenfamilies, dat eenvoudige leven. Komt dat nou echt hier vandaan? Ja, zeker. Zeker, het is eigenlijk een continuatie van wat hij hier heeft gezien natuurlijk. Ja. Van de mensen die op het landbouw werken, maar ook mensen die in de mijnen werken natuurlijk. Ja. Ja. Caroline, super bedankt dat je me de plek hebt laten zien waar de kunstcarrière van Vincent van Gogh begonnen is. Het was met heel veel plezier. Ik hoop dat de mensen nu een beetje meer de Borinage zullen kennen. En waar gaat je nu naartoe? Ik ga nu naar Auvers-sur-Oise. Oh, super. Ja. Heel mooie plek. Als ik het goed heb begrepen, dan is dit eigenlijk de laatste plek waar Vincent van Gogh gewoond heeft voor zijn dood. Ja, Auvers is werkelijk zijn laatste plaats. Daar is hij gestorven en ook begraven. Dus nu mag je binnenkomen, dat is de kamer van Van Gogh. Oké.